Hier zien we de witte viertallige bloemen en het blad met de duidelijke nerven van de rode kornulje. In het najaar hetzelfde blad met die duidelijke nerven, maar dan zwarte bessen. Een veel voorkomende struik die rood heet naar de roodachtige kleur die de stengels vaak krijgen. De rode kornulje in bloei. En tot ziens maar weer.